Hey mensen, fijn dat jullie weer kijken naar een nieuwe video van moi. Et toi? Klopt trouwens niet. Ik ben niet goed in Frans voor de duidelijkheid op YouTube. Iedereen mag het weten. Wow. En wij gaan een paar hoverboard trucs doen. Let's go! Wacht, niet de eerste afvraag. Nee, ik hoef mij niet te filmen. Echt mooi. Ziet er echt Waar? Nee, moest je aan. Nee. Als je net Marieke, nu zet je vinger in. Dan kunnen ze het zeker. Ja, dat is ook niet de bedoeling. Eerste truc is zet. Zelf uitgevoerd. Zeker hebben we dit niet van internet. Nee, want we hebben het. Ja. Oh, meteen. Dat gebeurt vaak met een hoverboard, dat je het weet. En dat doe ik heel leuk. Oh shit, die kast. Als je mij het een keer ziet, heel mijn nagel. Nee, heel mijn nagel is eraf van mijn teen. Ik denk dat Dat is niet niemand... waar. Je wou eraf van mijn nagel, kijk. Ah ja, volgende keer. Marieke. Dat is een nagel. Dat is een blauwe plek. Ja, en een beetje bloed. Een beetje bloed. Nee, dat is gewoon een blauwe plek. De tweede truc gaat Marieke voorstellen. Ah, wat is het? Ik stel het wel voor. Gelukkig. Nee, wat mag ik het? Nee. Mag ik eens doen? Ik sta niet aan. Wat gebeurt er? Waarom werkt die niet? Die werkt al. Wow. Waarom doet dat dan? Ze zien die hoverboard, deze niet. Soraya. Valencia. Ik moet nog weer mijn zak op mijn knieën moeder aan. En de mens gaat nu handstand doen op haar hoverboard. Nee. Ja, oké. Nee, maar ik wil het trucje doen. Anders dan je nog. Hier sta je. Ja? Dat is het tijd voor truc. Mag ik een keer een truc doen? Maar dat is een bomtruc. Maar ik een keer iets doen. Ja, want het mag maar niet zelf zeggen wat wij deden. Oh, we zitten in ons. Niet. Ik heb nog een hele truc en niet gekend. Serieus, Hélène, met die plotzak? Nee, dat was ik. Oh ja. Oh, ik had nog eentje aan. Oh. Zalig. Pauline. Wie? Heb je... Oh my god, dat was... Boom. Oké, nu staat Marika om truc te doen. Ik heb al niks. Jawel. Ja, Santo. You like the movie? You like the movie? Pauline, nu gaan we. Auw. Twee staan. Twee staan. We gaan... We gaan voor twee staan. Naar achter. En dan naar de camera, naar de camera. Oeh, stop. Naar achter. Stop. Chill. Oh ja, ik ben te snappen, hè? Oei. Oké, Draai. Wow. Draai. Nee. Draai. Ik kan niet meer draaien. Kan niet meer draaien, zeg. Kan niet meer draaien. Woe. Bammerek. Trek mijn t-shirt niet om. Oké, maar ik heb... Ah, lijn. Terug. Ik kan nog... Nee, nou.
ik heb nog een truc. En nu gaan we de 5e truc doen. Of zoiets. Maar we hebben het al gedaan, maar nu wordt het per 2. Oké, dat is echt erg. Oké, klaar? Nee, wat? Mijn voeten. En de bescherming tegen de kast? Ja, die bestaat nu even niet. Leuk. Wow! En wij gaan daar eens tegen vliegen staan. Ja, ik weet het, maar ik weet niet of ik moest stoppen. Oh. En wat doet hij? Hallo. De derde truc is... Dat was helemaal aan de 7e truc of zo. de 7e truc. Oh, ik kan de 7e truc alleen mag ik tonen. Zaag. Kijk. Maar ik wil het tonen, ik heb één naam. Het is eigenlijk de salsa noem ik het. Salsa. Oh, wacht, laat me raden. Kijk maar. Ja! Nee, het is iets anders. Wat is het dan? Veel origineler. Weer origineel. Zo. Tja, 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 tja. Nee? Of gaan we eten op Hoverboard? Nee, alleen laat me in beeld. Alleen laat me in beeld met mijn mooie hoed. Oh, shit. Ga een ringenschouw. Alleen mag ik nu mijn salsa tonen. Ja, maar ik ga... Dat was gescheten. Mensen, niet verschieten van het monster van Agnes. Oké? Ze probeert haar best te doen om er mooi uit te zien. Maar zoveel make-up bestaat er niet. Mama, Rika, je staat er nog een keer omgekeerd op op. Ja, hoe kan ik dat niet weten? Lichtjes even aan. Dat weet ik ook wel. Tja, tja, tja. Oeh. La, la, la. Oh. Turk. Het was een beeld. Doei, doei. Ja, bro, eigenlijk leuk. Ah, moet je mijn blote kont zien? Het gaat dan voor iedereen bijna gaan zijn. Ja, ik ga ook niet nazetten. Ah, wel, dan mogen ze mijn blote kont niet. Oké, dit was het dan. Doei! Doei.